deze vragen, maar ook vooral om een link te leggen naar je eigen sport. Ik had vorige week al heel even met Musaliu, niet zozeer een discussie, maar wel een gesprek, een soort open gesprek over het wel of niet nuttig zijn van rekken, stretchen of de lenigheidsoefening, hoe je het ook wil noemen. En dat kan ook echt verschillen. Per persoon, per trainer, per sport. Dus daarom heb ik ook gezegd, ga vooral ook antwoorden zoeken, een beetje richting jouw sport. Als je het niet kan vinden, dan moet je dat misschien, die puzzel moet je dan misschien zelf gaan leggen. Simpel, nog simpeler. Jij gaat die puzzel uiteindelijk zelf leggen. Want als je hier van school gaat, ben jij een trainer slash coach. En kun je dus zelf, moet je zelf een mening kunnen vormen of dat bepaalde trainingsmethoden wel of niet goed zijn. En dat heb je dan gedaan door erover te lezen, of door een studie te volgen, of door iets anders. Maar ook kun je aan anderen uitleggen waarom je iets wel of niet goed vindt. En kun je zeggen van nou, voor die sport zou ik het wel doen, maar deze sport niet. Als je kijkt naar het aantal coaches die er zijn over deze wereld, en de meest makkelijke versie is altijd voetbal. De ene bondscoach verdwijnt en de andere komt. En het zijn alle twee bondscoaches. Ze hebben alle twee exact hetzelfde team. Maar ze hebben hele andere ideeën over de manieren van trainen. En waarin zie je dat? Is dat er ineens andere spelers geselecteerd worden voor het Nederlands elftal. Die daarvoor nooit in beeld waren bij de vorige coach. En die nu ineens wel in beeld komen. En die ook ineens goed schijnen te zijn. Want Koeman heeft, naar alle waarschijnlijkheid, misschien toch wel een beter Nederlands elftal nu op neergezet op het veld. Kan het misschien toeval zijn, maar dat gaan we vanzelf merken volgend jaar juni als ze volgens mij tegen Engeland. Maar dat is het. En die kennis van welke trainingsmethode vind ik nou goed, die doe je op door te lezen. Te lezen een boek, te lezen op internet, of waar dan ook te lezen. En dat jij misschien een andere mening hebt dan een andere trainer, dat is misschien maar goed. Want dat zorgt ervoor dat jij misschien wel resultaten gaat behalen met een sporter en een ander niet. Want ik werk nog steeds niet zoals Gerco werkt. Als sporter zijnde. Ja? Rekken. En de eerste vraag is eigenlijk, als ik nu ga rekken, wat gebeurt er dan eigenlijk daadwerkelijk met mijn spier? En het woord, ja, die wordt langer, dat is niet een antwoord. Dat is niet het antwoord naar waar ik zoek. Dan word je misschien later een trainer, maar dan misschien van de F'tjes. Ja? Omdat je gewoon niet de kennis hebt om er ook echt iets van te maken. Dus de vraag is, wat gebeurt er met je spieren als je ze rekt? Wie kan mij daar een goed onderbouwd, anatomisch, trainerskundig, volledig antwoord op geven? Zeg eens. Ze worden flexibel. Ze worden flexibel. Wat, als een stukje touw worden ze dan? Nee, maar gewoon, als je dan een beweging maakt, dan is het niet dat het gelijk, Maar wat is flexibel? Is niet flexibel? Denk ik, hè? Maar wat is dan flexibel voor jou? Is dat dat het los is? Of dat je langer kan maken? Of dat je er een knoop in kan leggen wat met deze stoelpad niet kan? Wat is voor jou flexibel? Als je beweegt dat je spieren een soort van gewend eraan zijn. Gewend eraan zijn? Aan wat? Aan die bewegingen. Ja, maar wat gebeurt er dan met je spier waar hij gewend aan kan raken? Dat is eigenlijk mijn vraag. Wie heeft er een antwoord op gevonden? We komen erop terug, hè? Niemand? Nou, ik had. Nou, dan komt het hoor. Spieren krijgen een flinke dosis bloed, waardoor je makkelijker een functie kan verrichten. Dus als je recht, komt er meer bloed, dan doe je betere functie. Oké, wat nog meer? Toch goed? Nou, het is zeker waar. Het is niet verkeerd. Maar wat nog meer? Wat gebeurt er met je spieren als die rekt? Niet? Heb je dan kans? Nou, ik kan jou laten rekken, maar dan heb je morgen een blessure. Dan loop je morgen krom. Ik zet de camera aan.